kijkt naar deze nieuwe video. Het is vandaag maandag en ik open de vlog natuurlijk weer nu pas, veel te laat. Het is altijd op maandag, dus dat is op zich niks nieuws. Ik ben lekker aan het facetimen met hele leuke mensen. Oké, ik ga het even laten zien. Of het is niet facetime, het is via WhatsApp. Maar goed, kijk. Joe. Dan heb ik deze. Tandenverstel. Kijk eens wat gezellig. Lekker tandenverstel. Oh, lekker bezig, Daan. Nou, kijk eens even wat gezellig hier al. Oh, ik zit weer helemaal... Veel plezier bij de bruine, hè? Hey. Jammer dat je weer niet kon oefenen op piano. Komt op de vlog. Komt op de vlog, dit, hè? Komt op de vlog. Lucas nou, en... Dat waren Lucas en Jip. Ik wou dat zeggen. Oh, zeg maar. Dat waren Lucas en Jip. Maar moet ik kijken, moet ik daar kijken? Ja. Dat waren Lucas en Jip. Nou, wij zitten hier dus al op het terras sinds 12:30, denk ik. Wil je nou een vlog zien van de Sjoerd Knol? Vraag het dan eventjes via Facebook Messenger en dan ga ik erover nadenken of ik het eventueel zou willen. Oké, Sjoerd. Je mag ook vaak in mijn vlog, hoor. Mag ook. Ja, dat lijkt me fantastisch. Ja, nou, let's do it. Maar goed, we zitten dus echt al 100 jaar op het terras. Dat was niet de bedoeling, maar ja. Ja, Fontys is heel zwaar. Oh. We gaan nu even shoppen. Ja, wat erg dit. Kijk ons nou. We gaan even shoppen. Nou, het is niet de bedoeling dat ik wat ga kopen, maar ik, nou, dat, kan ik sluit niet het nooit uit. Nee. Want er is een meid, het gaat altijd fout. Maar ja, ik heb dus pas om 16:30 pianoles en zij is eigenlijk gewoon al klaar. Ja, want hoe lief ben ik. Maar wat gaan we doen? Sushi eten. We gaan sushi eten vanavond. Zin in. We eten echt weinig sushi. Ah. Ja, veel te weinig. Het is vet gezond, man. Maar ja, studentenleven moet op de monies letten. Hallo, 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 hallo. Het is vandaag donderdag. Hallo. En ik ben gezellig met deze twee in mijn huisje. Te kenden. En wat gaan wij zo meteen doen? Feesten. Feesten. Want? Dat heb ik nog helemaal niet verteld in de vlog, maar ik, Filip en Pola, die hier niet is, gaan met z'n drieën feest geven zometeen. Want we zijn alle drie in oktober jarig. En Pola, die is al jarig geweest, werd 18. Filip 19. Ja. En Mie 20. Dus we vieren samen onze 57ste verjaardag. Leuk. En ik heb er fucking veel zin in. Lekker feesten. Nee, nee, man. Nee, nog niet. Ik ben nog veel te excited om naar bed te gaan. Dus het gaat ook gewoon nog even nog lang niet gebeuren. Oh, lekker door. Ik heb zoveel zin in feest. Help. Zoveel zin in. Hey, hallo. Het is vandaag vrijdag. En ik heb vakantie nu. En dat is echt super chill. En ik ben nog lekker in Tilburg. Ik ben niet even weg, want ik vind het lelijk in beeld. Ik ben lekker in Tilburg nog. Ik blijf hier tot woensdag. Gewoon om even nog even lekker te relaxen. En ik kan hier gewoon lekker uitslapen. En gewoon aan school werken. En YouTube. Want ik wil ook graag even video's opnemen, denk ik. En ja, misschien ga ik ook nog gewoon even met mensen chillen. En ja, ik ga even kijken wat ik ga doen. Maar het belangrijkste is gewoon dat ik lekker ga relaxen even. Want ik ben super moe. Gisteren had ik dus mijn feestje. En het was... zo ontzettend leuk. Echt. Het was zo leuk. Ik vierde het dus samen met Filip en Pola. En het was echt geweldig. Echt heel veel mensen van school waren er. En het was zo gezellig. Echt niet normaal. Ik ben wel echt kapot. Ik heb ook vanmiddag na school ben ik gelijk gaan slapen. 2 uurtjes of zo. Nu ben ik even lekker een Netflix avondje aan het houden in mijn eentje. Maar ik vind het echt heerlijk dat ik even gewoon hier ben en gewoon even alleen. En ik kan gewoon echt even optimaal relaxen. Het is wel gek om hier alleen te zijn zonder Soraya. Soms best wel weird, maar ik vind het super chill. En ja, ik heb gewoon gisteren een superleuk feestje gehad. Dat wilde ik eigenlijk even melden, want ik heb natuurlijk weer niks gefilmd. Maar ja, ik heb ook altijd zoiets van nou, dat is een beetje, weet je, iedereen drinkt en zo. En dan ga ik niet vloggen, ik bedoel... Dat is ook een beetje... Nee. Maar goed, ik heb in ieder geval een superleuk feestje gehad. En daar gaat het om. En nu ga ik even nog lekker Netflixen. En dan ga ik straks lekker naar bed. En dan ga ik even kijken wat ik morgen ga doen. Maar ik ga gewoon lekker chillen. En ik zie wel wat ik allemaal ga doen. En helemaal goed. Ja, goedemorgen. Het is vandaag zaterdag. En ik ga zo meteen
een video opnemen. Misschien twee. Ik twijfel nog een beetje. Maar sowieso één. En die ga ik ook gelijk straks editen. Zodat ik hem morgen online kan zetten. Want ik wil gewoon heel graag weer uploaden. En ik ga vandaag denk ik ook even een goede planning maken. Wat ik nog aan school moet doen deze week. Want anders ga ik sowieso niks doen. I know myself. En ja, dat staat een beetje op de planning. Dus ja, ik ga nu een video opnemen. Daar heb ik echt super veel zin in. Dus let's go, let's do this. Yeah. Goedemorgen, het is vandaag zondag. En het is tijd dat ik de keuken ga schoonmaken. Want het is echt één grote, vieze boel hier op de grond. En ik ga nu stofzuigen en een doekje over de grond halen. Want dit is echt niet... Ik ga het niet eens laten zien, want het is gewoon echt beschamend. Gewoon echt oprecht. Oké, nou ik ben ready for the day. Ik ga vanmiddag naar een première. De première van Schuld, de musical. Ik ben super benieuwd. Ik weet helemaal niet wat ik kan verwachten. Dus we gaan gewoon lekker met een open blik erheen. Maar ik heb er wel zin in. Ik ga samen met Soraya. Vet gezellig. En ja, ik heb er zin in. Ik moet nu alleen echt nog een half uur wachten of zo voordat ik naar de bus kan. Dus ik haat dat een beetje, want nu zit ik een beetje niks te doen. We zitten in de zaal. Soraya, je zit weer in mijn vlog. Ik kreeg weer een reactie van iemand. Waar is Soraya? We hebben echt niet gehoord. Nee, we gaan weer heel terug. En ik was ook heel vaak. We gaan weer vloggen. En de thema ten en sorry gaat terugkomen. Het gaat terugkomen. Maar ik was het vergeten. En heel vaak was ik er niet. Of van rijden niet. Ja, we leefden echt. Mijn telefoon gaat filmen en zo. Nee, kijk, we leefden letterlijk langs elkaar heen. Het was echt niet normaal. Het gaat ook alleen maar door elkaar heen. Nou, we leefden dus een beetje langs elkaar heen de afgelopen twee weken. Het kwam echt omdat heel druk was. Ja. Ja, en nu gaan we daar weer verandering in brengen. Beloofd. En nu gaan we naar Schuld kijken. Want we zijn weer naar ene. Weer thuis van de première en het was zo ontzettend leuk. Ook gewoon altijd weer leuk om mensen daar tegen te komen. En het was gewoon heel gezellig met Soraya en ik vind het gewoon heel fijn om gewoon weer wat leuks met haar te doen. Want we hebben dus, zoals we net al probeerden te vertellen, best wel een beetje langs elkaar heen geleefd de afgelopen twee weken. En dat is gewoon, ja, het komt gewoon door school omdat we hebben gewoon hele andere roosters en zij had het gewoon heel druk, waardoor we echt een beetje zo leefden. Maar het was heel fijn om dan weer even met haar wat leuks te doen. En Schuld was echt oprecht een superleuke voorstelling. Ik wil hem ook zeker aan jullie aanraden. Want ik denk dat het echt een hele leuke voorstelling is voor de jeugd. Dus een beetje mijn leeftijd, ietsje daaronder. Ik denk dat het echt heel leuk is. Het is een thriller musical. Dus het is ook best wel gewoon een spannend, leuk verhaal. En misschien voor sommigen zelfs best wel een beetje eng. Ik vond het niet eng, maar ik vind niks eng. Maar het was echt oprecht heel erg leuk. Ik zal even proberen uit te leggen waar het over gaat. Er hebben twee mensen hebben zelfmoord gepleegd. Op vlak na elkaar best wel. En dat is natuurlijk best wel een beetje gek. Op een gegeven moment krijgen twee meiden een brief thuis met jij bent de volgende. En dan komen ze er eigenlijk achter dat die andere twee zelfmoorden dus eigenlijk geen zelfmoorden waren. Maar dat ze waarschijnlijk gewoon vermoord zijn. En dan proberen ze er dus achter te komen wie dan die moordenaar is. En ja, wie dan dus die meiden heeft vermoord. En ja, het is echt best wel spannend en leuk. En je bent altijd super benieuwd wie het dan heeft gedaan. En ja, het heeft ook gewoon leuke tienerverhalen tussendoor. En het is gewoon grappig. En ja, goede voorstelling. Zeker heen gaan als je dat leuk lijkt. Ik vind het een aanrader. Zeker voor jongeren dus. Dus ja, nu ga ik naar bed. Want ik ben super moe. Het is echt al 12:30. En ik ga lekker slapen. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze weekvlog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En dan zie ik jullie hopelijk weer bij de volgende video. Doei doei!